Ja, als je de mond zo stil houdt. Hey Gijske, ik kom daar even een prikje aan. Oh, dit vind ik echt verschrikkelijk, hè? Ik ben steeds benauwd van die prikken en die spuiten. Nee, ik doe het net. Ja, dit is nou wel echt heel vervelend. Want die prik, daar ontkom ik net aan. Ze matten hem dwan. Maar ik doe er echt net. Daar gaat het op temperatuur. Waar ben ik bang voor? Nou, dat weet hij hem nou wel. En kan ik mijn angst ik overwinnen? Bist je ergens bang voor? Ja. Voor insecten? Ik ben een beetje bang voor de hoogte. Ja, als ik bijvoorbeeld een keer zwemmen, dan is het letterzootje. Wat is angst eigenlijk? Mijn hart begint sneller te kloppen en dan begin ik een beetje te zweten. Gist allemaal rare en enge dingen in die hollen opnemen over iets. En angsten overwinnen. Hoe kan je dat doen? Bijvoorbeeld hoogtevrees kan je overwinnen om een beetje te trainen met je lichaam. Zo streek hulp bij krijgen kennen? Jawel. Ja, het zou wel kennen, denk ik. Bijvoorbeeld, er zijn wel professionele mensen. Oké, ging ik daar dan op ziek? Ik ben hier nu bij de GGZ, dat staat voor Geestelijke Gezondheidszorg. En zij helpen mensen die problemen hebben hier in de hollen. Dus mijn gedachten, gevoelens en ik, mijn angsten. Dus ik hoop dat ik hier van mijn angst al komen kan. Hilde, ik ben bang voor prikken, voor naalden, bloed, dat soort dingetjes. Kan je mij ook helpen, maar mijn angst? Dat kan zeker. Nou ja, dan is het denk ik goed om eerst even uit te leggen. Angst is eigenlijk een hele normale reactie. Het heeft een functie dat ons vertelt dat er gevaar is. Maar ja, nou gaat de functie bij angst op een gegeven moment wel eens wat verloren. En dan word je eigenlijk bang voor dingen waar je misschien helemaal niet bang voor hoeft te zijn. En daarom, Hilde, heb ik de vraag, kan je mij ook helpen, maar mijn angst? Ja, dat kan zeker. We werken hier met een virtual reality bril. En daarmee simuleren we eigenlijk situaties waar jij dan bang voor bent. En dat doen we eigenlijk in kleine stapjes. Deze bril die krijg je zo op en dan krijg je dus een filmpje te zien. Die ga ik straks aanzetten via de mobiel. En daarin wordt er eigenlijk een situatie nagespeeld waarop jij dus eigenlijk een vingerprikje krijgt. Je krijgt hem niet in het echt. Dat kan misschien nog wel wat spannend zijn. Dus daarom gaan we oefenen met de VR-bril. Dan geef ik hem aan jou. Ja. Dan mag je hem zo opzetten. Het kan zijn dat je het nog niet helemaal iets ziet. Nee, ik ben in de loft. Oh ja! Virtual Reality Exposure Therapy. Oké. Goed, dan ga ik nu het filmpje voor je afspelen. En dan is het dus eigenlijk alsof je zelf dus in de stoel zit. En dan klik ik eraan. Goedemiddag, ik kwam even voor de vingerprikje. Ja, dat klopt. Dan kunt u hier gewoon blijven zitten. Heeft u een voorkeur voor welke hand of welke vinger? Nee hoor, maar Nee. Zitten. Dan pak ik deze hand even dus dichtbij. Ze pakken het dus voor mij. Dan pak ik even uw middelvinger. Dan maak ik het even schoon met een badje en wat alcohol. Even een naaldje erbij. Ja, je kan dus echt om je heen kijken. Je ziet alles gebeuren. Zo stil houden. Hoe is dat voor je? Ja, wel gek. Want dan zit ik echt die jerm hier lezen en zo. Het is echt alsof er... Nou, het is heel realistisch. Ja. Dus dat is wel wat raar. Dus nu is het eigenlijk alsof jij dat vingerprikje aan het krijgen bent. Ja, maar behalve dat het hem net vielst. Nee, Oh, dat is helemaal. dat was hem alweer. Oké, het voelt best mooi. Het is gewoon heel gek, omdat het zo realistisch is. Ja. Nou ja, daarom doen we eigenlijk ook die tussenstapjes juist om alvast je een beetje te laten wennen aan de situatie. Ja. Zodat het een volgende keer wat minder spannend wordt. Ja, het voelt op zich wel mooi. Het is gewoon raar dat het een echte romte is, maar een jerm die er looit. Ja. Maar ja, ik omdat ze misschien wel wist dat het net echt is. Nou ja, dat helpt dan een beetje mee eigenlijk. Hè? Ja. Dat je weet dat het niet helemaal echt is. Dat je wel al een beetje kan ervaren en zien hoe het
hoe het gaat werken. Oké, conclusie. Waar ben ik bang voor? Ik ben steeds benauwd van prikken. En kan ik mijn angst ik oefenen? Ja, als ik steeds een beetje oefen, wordt het steeds minder eng. Dus, kom maar op maar die prik! Dan weer dit Pluimpraat voor deze week. Vergeet net te liken en te abonneren en tot de volgende keer.